In Startportaal kan je makkelijk je eigen wachtwoord wijzigen. Klik hiervoor op je naam en dan op Instellingen. In dit geval log ik in met mijn Office 365 wachtwoord. Ik klik daarom op Wachtwoord wijzigen in Azure. Ik zal doorgeleid worden naar Office om mijn wachtwoord daar te wijzigen. Ik vul mijn huidige wachtwoord in en bedenk een sterk nieuw wachtwoord. Het nieuwe wachtwoord moet ik twee keer invullen voor ik op verzenden kan klikken. Nu nog een keer inloggen met mijn nieuwe wachtwoord en mijn wachtwoord is succesvol gewijzigd. Ik kan nu het Office-venster sluiten om weer terug in Startportaal te komen. In stadportaal kan ik makkelijk wisselen tussen de scholen waar ik werkzaam ben. Ik klik hiervoor op mijn naam en dan op de juiste school. Om af te melden, klik ik op mijn naam en daarna op afmelden.